Hi, ik ben Janine van Voice. In deze video laat ik je zien hoe je via Freedom, onze online telefoniecentrale, zo goed mogelijk bereikbaar kunt zijn voor jouw klanten. Freedom zet boordevol mogelijkheden die je allemaal zelf kunt instellen. Maar mocht je daar een keer niet uitkomen, dan kun je daar natuurlijk altijd bij helpen. In Freedom geef je aan op wat voor manier je graag bereikbaar wilt zijn voor je klanten. Dit kan bijvoorbeeld door middel van een vast toestel op kantoor, een webphone op je laptop of het instellen van een mobiele doorschakeling in het belplan. Vervolgens ga je aan de slag met het instellen van openingstijden en meldingen. Een melding kan bijvoorbeeld gekoppeld worden aan een welkomstboodschap of een voicemailbericht. Als je dit allemaal hebt ingesteld, ga je het belplan instellen. In het belplan geef je vervolgens aan wat er moet gebeuren als het telefoonnummer wordt gebeld. Ik ben nu ingelogd onze online telefoniecentrale Freedom. Dit is het Freedom-account van onze klant Altijd Gelijk Advocaten. Voor mij zie je nu het dashboard van Altijd Gelijk Advocaten. Hierin zie je bijvoorbeeld hun meest recente gesprekken en vind je een aantal snelkoppelingen naar bijvoorbeeld hun openingstijden of een overzicht van al hun telefoonnummers. Ik neem je nu graag eventjes mee in een van de belplannen van Altijd Gelijk Advocaten, zodat je ziet wat voor mogelijkheden het instellen van een belplan biedt. Klik ik in het linkermenu op belplan. Vervolgens ga ik naar het algemene nummer van Altijd Gelijk Advocaten, zodat het belplan wordt geopend. Nou, hier zie je bijvoorbeeld dat tijdens feestdagen of uitzonderingsdagen de bellen wordt doorgestuurd naar een voicemail. Voordeel aan onze voicemails is dat je deze altijd per mail ontvangt, zodat je ze altijd nog kunt terugluisteren. Daaronder zie je dat tijdens reguliere openingstijden dat de beller eerst uitkomt bij de receptie. Neemt de receptie na 20 seconden niet op, wordt het doorgestuurd naar een aantal andere collega's. Nemen zij ook niet op, wordt hij weer doorgestuurd naar een voicemail die je dus per mail ontvangt. Laatste stap in het belplan zie je wat er buiten openingstijden gebeurt. En dan wordt de beller dus ook doorgestuurd naar een voicemail. Ik kan me voorstellen dat het een hele hoop informatie is, maar via voice.nl/hulp vind je een heleboel handleidingen die jou kunnen helpen bij het instellen van een belplan. Mocht je daar niet uitkomen, dan helpen we je natuurlijk altijd graag verder, zodat jij zo optimaal mogelijk bereikbaar bent voor jouw klanten.